welcome back everyone. I hope you all had a delicious lunch. Let's welcome the plenary panel. We've invited 6 key persons in healthcare. They'll speak in their own mother tongue, so Dutch or French, and we've positioned them all COVID-proof, of course. So welcome Margot Kloet, Managing Director Zorgnet Icuro, a network of more than 775 healthcare organizations. Previously, she had a long career in politics. Now she is one of the most powerful women in Belgium in the healthcare sector, according to the Belgian business paper De Tijd. We also invited Melchior Watelet, CEO Zorgi, which means caring for in Esperanto. Welcome, Mr. Watelet. He had a long career in politics as well until 2015, when he became CEO of the IT company. We also welcome Dr. Giovanni Briganti. He teaches at several universities and leads the AI for Health initiative. Welcome. Let's go to Professor Pascal Verdonck, CEO MedTech Flanders and Vice President of the Belgian Association of Hospital Managers. We also invited Hans de Klerk, CTO Byteflies. The Byteflies sensors have worldwide potential. Scaling up is now the goal, of course. And last but not least, hello again, Alexander Albrechts, lead Igoria Health Tech. Welcome to you all. Mevrouw Kloet, ik ga met jou beginnen. Waar ziet u de meeste opportuniteiten binnen de ziekenhuizen voor technologie in de zorg? Wel, technologie is natuurlijk een heel breed begrip en nooit een doel op zich. Maar ik denk dat technologie wel heel ondersteunend kan werken naar de zorg. Zowel naar kwaliteit, naar medewerkersbeleid, maar ook naar patiëntenzorg. Bijvoorbeeld in de War on Talent die we vandaag lopen, kan technologie ondersteunend zijn voor onze medewerkers. Ervoor zorgen dat zij van een aantal taken ontzorgd worden en daardoor zich ook beter kunnen bezighouden met de relatie tussen hun patiënten. De samenwerking met elkaar, die ook heel belangrijk is. Daarin kan bijvoorbeeld het digitaliseren van processen, maar ook van communicatie een heel belangrijke rol spelen. We verzamelen ook heel veel gegevens in de zorg die we kunnen gebruiken en hergebruiken om lessen te trekken naar gezondheidszorg en volksgezondheid toe. We kunnen er ook beter mee samenwerken met mensen of zorgverstrekkers en welzijnswerkers die buiten de ziekenhuizen werken. Dus het is een heel breed gamma waar ik een aantal van opsom, maar zorg en technologie zijn zeker heel sterk aan elkaar gelinkt en daar moeten we verder werk van maken. Okay. Heel veel mogelijkheden dus hoor ik. Daar gaan we later zeker dieper op in. Monsieur Watelet, comment envisagez-vous l'échange de données entre la première ligne et la deuxième ligne? Il faut plus d'ouverture, je crois que c'est vraiment ça l'important. Comme le disait Madame Kloet, aujourd'hui on a un peu l'impression que l'IT entre la première et la deuxième ligne, elle est plus vue comme une barrière que comme une vraie opportunité. Elle ne soutient pas assez le lien entre la première et la deuxième ligne. Quand un patient arrive à l'hôpital, souvent on ne sait pas très bien ce qu'il a eu, son passé ou pas assez. Quand un médecin généraliste reçoit son patient, il ne connaît pas nécessairement ce qui s'est passé à l'hôpital. Et donc le but, c'est véritablement de faire sauter les barrières, en travaillant plus ensemble et en valorisant véritablement l'interconnexion entre les différents systèmes. L'interconnexion, ça ne veut pas dire que tout le monde doit avoir la même chose. Je crois qu'il faut laisser l'initiative, il faut laisser des start-up venir, il faut laisser l'initiative à de nouvelles idées, à de nouvelles créations, mais il faut véritablement que les standards d'interaction soient là pour être certain que même s'il y a une bonne idée, que cette bonne idée elle ne soit pas mise aux oubliettes, qu'elle ne soit pas jetée à la poubelle. Pourquoi? Parce que si elle est bonne mais qu'elle ne se parle pas avec ce qui se passe à l'hôpital, si elle ne parle pas avec ce qui se passe chez le médecin généraliste, à l'infirmier à domicile, avec le patient lui-même, elle ne marchera pas. Donc il faut véritablement faire sauter les barrières et c'est le seul moyen de véritablement faire en sorte que le patient soit mis au centre des soins. Ce qu'on veut quand même, c'est la qualité des soins pour un patient. Et si on veut véritablement que le patient soit au centre, il faut que celui-là puisse bénéficier de toutes les technologies, donc il faut qu'elles se parlent. Donc il faut faire sauter les barrières. Ça, c'est véritablement, je pense, l'objectif principal entre la première, la deuxième, la troisième, en fait, entre toutes les lignes au bénéfice du patient. Ok, très intéressant. Donc le patient au milieu, voilà, et les connexions autour du patient. Meneer Verdonck, de ziekenhuismanagers, ik heb ze daarnet al ongeveer horen vernoemen door mevrouw Kloet. Hoe denken zij over de data-gedreven zorgoplossingen? Ik denk dat de meerderheid dit absoluut ziet als een geweldige opportuniteit, maar ook een grote, moeilijke uitdaging om te realiseren in deze context.
We weten al lang dat ziekenhuizen datagedreven platformen zullen worden, naast een hoogtechnologisch interventiecentrum. En dat dataplatform zal natuurlijk de voeding zijn van een cockpitgehalte. En heel wat andere zaken die nu in het ziekenhuis plaats hebben, zullen geleidelijk aan transmuraal uitgedragen worden. Dus we weten waar naartoe. Natuurlijk, om daar te geraken is er nog een geweldig proces, omdat men spreekt altijd over data, big data, maar eigenlijk datawetenschappen, data science, gebruikt men soms ook in het Nederlands, is een proces. Je moet die data, je moet daaraan kunnen, je moet dat toegang hebben, je moet dat bewerken, je moet dat analyseren, je moet daar uithalen wat relevant is en je moet dat communiceren. Dus dat op zichzelf is een proces. Een tweede proces is natuurlijk, je moet geconnecteerd zijn met die patiënt. We zullen het daar straks ongetwijfeld hebben met Byteflies en dergelijke. Je moet je connecteren met die patiënt die de nulde lijn wordt, naast eerste lijn en tweede lijn, een derde lijn waar meneer Wathelet over sprak, maar die patiënt of die burger, die wordt de nulde lijn. Dus je moet je connecteren, je moet de zorg integreren in functie van die patiënt, patiëntgerichtheid, en dan pas gaan we toegevoegde waarde creëren. Hè. Men spreekt vaak over waardegedreven zorg, hè. Betere ervaring, beter outcome, minder kosten. Maar mijn inzichten tot nu toe zijn dat je wel eerst moet connecteren, integreren om dat te realiseren. Dus dat is een tweede belangrijk proces. Een derde is binnen de ziekenhuismuren zelf. We hebben dataplatformen tot waar we zijn gemaakt, patiëntendossiers, maar eigenlijk om te communiceren intramuros, onder zorgverleners binnen het ziekenhuis. En nu plots worden we geconfronteerd dat we transmuraal ook buiten het ziekenhuis. En niet alles software is altijd daarvoor voorzien. Dus heel wat ziekenhuismanagers met een team zijn bezig de data te gaan organiseren in data warehouses, zodanig dat men de juiste data op een correcte manier kan recupereren. En dat heeft nog wel wat voeten in de aarde, want niet alle data is gestructureerd, is op eenzelfde manier gecodeerd. Ja. Dus ook dat moet nog gealigneerd worden. En ik wil mij beperken tot die drie grote zaken, die eigenlijk vereisen dat we nog heel wat werk hebben. Dus mijn boodschap altijd aan de overheid dat er geïnvesteerd moet worden. En zeker in Vlaanderen is zeer veel geïnvesteerd in nieuwe ziekenhuizen, maar je moet ook in die infrastructuur investeren om te connecteren. Je moet daar een legaal kader voor hebben. Je moet de correcte governance hebben. En dan, last but not least, en dat was door u al aangebracht, mevrouw Kloet, opleiding. Hè? En de patiënt, de burger en die zorgverstrekkers. Er zijn nog wel heel wat stapjes te nemen eer dat het werkelijkheid wordt. Ja, ik hoor toch ook veel opportuniteiten dan voor Byteflies en Zorgi in uw betoog en ook toch wel een appel aan de overheid. We gaan eens luisteren wat de dokters daarvan vinden. Monsieur Briganti, comment les médecins perçoivent-ils l'intelligence artificielle dans leur pratique quotidienne? C'est une question très intéressante. Bien évidemment, on peut répondre en mettant au centre l'intelligence artificielle en tant que terme, ou bien on peut utiliser la médecine digitale au sens large, la data science, ou d'autres termes qui sont annexes et équivalents à celui de l'intelligence artificielle. Après 2 ans de pandémie, les médecins ont commencé à changer d'idée en tout ce qui concerne le digital et en spécifique l'intelligence artificielle. Notre baromètre de l'IA dans les hôpitaux belges a pu montrer en effet que les médecins considèrent pour la plupart l'IA comme une évolution positive, voire très positive dans le milieu des soins de santé. Okay. Les axes qui se dégagent en tant que priorité à la fois pour les médecins et les directeurs hospitaliers dans les 98% d'hôpitaux belges qui ont répondu à notre enquête et en effet 4 axes principaux. Le premier étant l'amélioration de la qualité des soins offerts aux patients. Okay. Deuxièmement, l'amélioration de la qualité de vie au travail pour les professionnels de la santé qui aujourd'hui, nous le savons, est compliqué. Troisièmement, un soutien logistique et financier aux hôpitaux, pour la performance des hôpitaux. Et quatrièmement et dernièrement, le financement, le soutien de la recherche et développement en termes pharmaceutiques, mais aussi technologiques, et la gestion de la santé publique plus performante. Oké, merci. Ik hoor weer een paar visjes naar u voor Byteflies. Misschien kort nog even schetsen wat Byteflies net doet. En dan zou ik heel graag van u willen weten, zo telemonitoring, hoe complementair is dat eigenlijk aan die ziekenhuiswerking? Dat is toch niet zo'n evidente, denk ik.
Wel, Bytefly, misschien heel kort. Onze visie is decentralisatie van de gezondheidszorg. Waarom denken we dat dat nodig is? Er zijn steeds meer en meer chronische ziektes. Ik denk ons heel gezondheidszorgsysteem, niet alleen de ziekenhuizen, maar ons heel systeem, eerste lijn, tweede lijn, is volledig gericht op acute zorg. Hè. Het mooiste voorbeeld is gebreide been. Je gaat naar het ziekenhuis, je krijgt je gips, je wordt terug naar huis gestuurd en je bent herstellende. En daar hebben we eigenlijk ons systeem volledig voor geoptimaliseerd. Maar tegenwoordig heb je steeds meer te doen met chronische aandoeningen. Hè. Er is vergrijzing, we worden allemaal ouder, hè. We kunnen allemaal een hogere leeftijd bereiken. Je hebt ook, er zijn heel veel ziektes die vandaag nieuwe treatments die op de markt komen, die ervoor zorgen dat ziektes die vroeger ervoor zorgden dat je niet lang te leven had, waar dat je nu langer mee kunt gaan leven. Maar je komt in een situatie waar dat je eigenlijk een patiënt ziek naar huis moet sturen en je volgt hem dan ook beter daarop. Dus eigenlijk wat wij kunnen doen, waar dat wij complementair zijn als Byteflies aan het hele gezondheidslandschap of technologie in het algemeen, niet alleen wij, maar technologie, is wij kunnen de ogen zijn. Wij kunnen de ogen zijn van de dokter. Wij gaan zeker niet de specialisten vervangen, maar wij kunnen ervoor zorgen dat hij zijn patiënten objectief kan opmeten. Om dat even heel concreet te maken, we werken rond epilepsie. Stel, u heeft epilepsie. Mensen die epilepsie hebben, die worden een paar keer per jaar opgenomen in het ziekenhuis. Daar is een kamer speciaal ingericht om die mensen op de juiste manier te gaan diagnosticeren. Maar dat gebeurt een paar dagen per jaar. En die andere 365 of 360 dagen dat er zijn, word je naar huis gestuurd en is er eigenlijk alleen maar pen en papier. Ja, dus je moet zelf gaan bijhouden hoeveel aanvallen dat er zijn. En heel veel van de beslissingen die neurologen vandaag nog moeten maken voor hun patiënten, is gebaseerd op die data. Die data is subjectief, die is niet accuraat, die is minder dan 30% accuraat. Dus dat zorgt er ook voor dat, in het geval van epilepsie nu, maar dat is met heel veel van die chronische ziektes, heb je heel veel mensen die gewoon refractair met een ziekte moeten omgaan. Dat wil zeggen, patiënten blijven nog altijd seizures hebben. Medicatie wordt niet op maat afgestemd op de patiënt, gewoon omdat je die data niet ter beschikking hebt. Dus complementariteit, ja, wij zijn de ogen in de toekomst van de dokter. Daarnaast, misschien nog een ander zaakje waar we daar ook nog kunnen naast zetten, is dus dat is eigenlijk decentralisatie van de gezondheidszorg. Ik denk dat er ook een stukje centralisatie kan gebeuren. Ik hoorde u juist zeggen, mevrouw Clouet, dat er zijn heel veel taken die vandaag overgenomen kunnen worden door digitalisatie. Ik denk dat ook. Als we kijken naar cardiologie bijvoorbeeld, holtermonitoring is daar een grote business. Elk ziekenhuis organiseert vandaag zelf een holtermonitoring. En dat wil zeggen, de toestellen worden ontsmet in het ziekenhuis, ze worden terug ter beschikking gesteld, de data wordt geanalyseerd, allemaal door zorgpersoneel, waardoor dat je eigenlijk heel veel activiteit hebt rond die data en rond die technologie, terwijl eigenlijk een verpleegkundige zou bezig moeten kunnen zijn met de patiënt en een dokter ook. Ik denk dat we daar ook de mogelijkheid hebben in de toekomst toe om heel veel van die zaken te gaan centraliseren en andere partijen die logistiek te laten doen, die data te gaan laten analyseren. Als we de AI-capabilities waar we het juist over gehoord hebben, als we die gaan gebruiken, dan kunnen we die zaken optimaliseren, goedkoper maken, versnellen en wachtrijen enorm gaan reduceren voor de zorg. Ik ga even met dit verhaal naar de ziekenhuisdirecteurs. Ik hoor de nulde lijn eigenlijk passeren. Wat denkt u daarvan? Wel, Hans gebruikt natuurlijk centraliseren en decentraliseren en ik begrijp hem, maar je moet dat wel helder zeggen. Ik denk dat we naar een zorgcontinuum gaan, waar die burger van jongs af aan veel meer aandacht heeft voor gezondheid, door apps en allerlei hulpmiddelen. En dan geleidelijk ooit in dat continuum terechtkomt met problemen. Het eenvoudigste is altijd dat knieprobleem, maar daarna kunnen het wat complexere dingen zijn. En je loopt door die lus, je gaat door die zorgactoren via eerste lijn naar een ziekenhuis, hersteloord, zo snel mogelijk terug naar huis, waar je gemonitord wordt, waar je thuishospitalisatie kan krijgen. En dan ben je hopelijk vrijgesteld, maar misschien krijg je een andere ziekte en je loopt daar opnieuw door. Dus het is zeer belangrijk dat die patiënt geleidelijk aan die nulde lijn wordt en dat onderbouwd is, die lus, door wat wij noemen een backbone, een snelweg, waarlangs die data veilig 24/7, 24/7, dus continu op een veilige manier bij de juiste actor komt.
En dat stukje, om dat te onderbouwen, daar is nog wel werk aan. Er zijn heel wat pilootprojecten, er zijn heel wat positieve zaken, maar het is niet allemaal gestructureerd. Het kost ook zeer veel middelen, die innovatie, en je kan dat eigenlijk maar regelen en realiseren als je op grotere schaal werkt, dus samenwerkt met andere zorgactoren, zowel ziekenhuizen in een netwerk als transmuraal. Ja, ja. Mevrouw Kloet, als u dit allemaal hoort, is dat iets waar Zorg en Secure voor open staat? Zeker, ik denk dat dat de toekomst is. Je hebt daarnaast natuurlijk ook de zorgverstrekker nog nodig die de zaken kan interpreteren. En ik vind ook dat we heel goed gaan moeten kijken dat de systemen die we implementeren, dat die wetenschappelijk onderbouwd zijn en dat de burger die ook kan begrijpen. Want dat is niet altijd zo evident. Wij spreken heel veel jargon. We gaan met die data wel om, maar laat ons er toch ook voor zorgen, want er zijn ook nog heel veel mensen die bijvoorbeeld internetongeletterd zijn of die zich daar niet comfortabel bij voelen. Laat ons daar ook een educatief proces doorlopen en we staan daar zeker voor open. Ik denk inderdaad dat we wat buiten de lijntjes moeten kleuren. Wij hangen altijd heel hard vast aan die lijnen. Maar ik denk, laat ons samen met de eerste lijn, de tweede lijn, de derde lijn naar één continuum gaan en dat we overschrijden. En in complexe problemen moeten daar vanzelfsprekend complexe mensen die complexiteit kunnen vatten aan te pas komen om zaken te interpreteren. Maar ik denk wel dat we nog heel veel winst kunnen boeken wat heel die technologie betreft, die digitalisering enzovoort. En dat we daardoor ook, zoals ik daarnet al zei, ja, de verpleegkundige die op vandaag vaak het gevoel heeft van ik heb echt geen tijd om met mijn patiënten om te gaan, om daar een praatje mee te doen, daar toch wel wat kunnen in ondersteunen en haar die tijd geven, naast natuurlijk ook extra personeel waar u wel weet waarvoor blijven pleiten. Monsieur Briganti, quel reste le rôle des médecins dans cette histoire? Finalement, les médecins se rendent compte également d'un point supplémentaire, c'est que les données, l'innovation en médecine, non seulement rendent les soins un continuum, mais en plus de ça, nécessitent la mise en réseau de différentes entités qui avant ne se parlaient pas. Et on ne parle plus seulement de simplement la première ou la deuxième ligne ou la troisième ligne ou la quatrième ligne, mais on parle également de différentes institutions hospitalières. Aujourd'hui, pour développer des technologies innovantes qui puissent réellement modifier la sphère des soins de santé, nous devons mettre en réseau des centres hospitaliers de bout en bout du pays pour pouvoir fournir les meilleures technologies possibles qu'ils adaptent à toute la population. Et ça, c'est un challenge, mais c'est aussi une opportunité afin d'améliorer globalement la santé de la population. Ok. Et concernant l'intelligence artificielle, dans quel domaine est-ce qu'elle sera la plus bénéfique dans la pratique quotidienne? Alors, c'est une question particulièrement complexe, c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de potentiel dans beaucoup de domaines. Cependant, je crois que nous sommes aujourd'hui, en 2021, face à un défi. Le défi de rassembler le corps soignant, le corps médical et paramédical autour du potentiel des données, des technologies. Alors, comment faire cela? D'abord, il faut leur montrer que l'IA a un impact positif sur la vie quotidienne au travail. Alors pour ce faire, nous savons aujourd'hui qu'il existe des technologies qui simplifient la vie quotidienne des médecins en réduisant, et des autres soignants en réduisant les tâches administratives, notamment qui harcèlent la vie des soignants au jour le jour. Donc ça, c'est un premier objectif, donc réduire les tâches administratives. Deuxièmement, pouvoir faciliter le continuum de la prise en charge du patient entre le domicile, le milieu hospitalier, le retour à la maison, voire en maison de repos, voire dans d'autres institutions de soins pour révalidation, ainsi de suite. Donc, pouvoir prédire, prévenir des épisodes adverses en continuum entre l'hôpital et le domicile, enfin, de réellement créer un trajet de soins unique et unifié. Et troisièmement, et non dernièrement, la puissance diagnostique de l'intelligence artificielle pourrait augmenter le workflow de spécialisation comme la radiologie, l'anatomie pathologique, la biologie clinique, mais aussi des spécialisations comme la médecine interne, la cardiologie, la gastroentérologie, la chirurgie et la psychiatrie. Tout ceci doit servir de base pour des projets à court voire moyen terme pour que chaque hôpital puisse trouver l'IA qui répond à son propre besoin. Et dernièrement, pouvoir lancer à long terme des projets d'innovation sur base de besoins perçus ou voire futurs. Et donc, ceci nécessite des projets de recherche en IA et on peut trouver des solutions vite et bien pour des problèmes réels. Ok. Merci. Monsieur Masselet, comment est-ce que Zorgi peut aider Monsieur Briganti, par exemple? Je pense que, on ne résoudra pas la situation tous les deux, et rien que nous deux, je crois que tout le monde doit un peu s'y mettre.
je pense qu'aujourd'hui, d'un point de vue solutions digitales et technologiques, on sait à peu près tout faire. Hein, la puissance de l'intelligence artificielle, la puissance des solutions digitales, c'est démentiel. Je pense qu'on ne perçoit même pas encore la puissance que cela engendre. La prise de conscience qu'on en a besoin, hein, vous l'aviez dit tout à l'heure, il n'y a pas un hôpital aujourd'hui qui ne se dit pas qu'il doit plus se digitaliser, il n'y a pas un médecin qui n'est pas conscient qu'il faut aller dans la digitalisation. Alors pourquoi est-ce que ça ne va pas plus vite? Parce que tout le monde a l'air d'être d'accord. Mais je crois qu'il y a plusieurs éléments. Le premier, c'est le financement, hein, rien à faire. Qu'on le veuille ou non, à un moment, il faut pouvoir investir. Et il n'y a aucun hôpital aujourd'hui qui gagne beaucoup d'argent. Un hôpital qui est riche, c'est un hôpital qui ne perd pas de sous. Donc ça veut dire qu'il y a très peu pour investir. Deux, c'est le cadre réglementaire. Aujourd'hui, la donnée, on ne sait pas ce qu'on peut en faire, on ne sait pas comment on peut la vendre, on ne sait pas comment on peut l'utiliser, on ne sait pas ce qu'on peut en faire globalement. Et donc, il y a là un vide juridique par rapport à l'utilisation de la donnée en tant que telle. On sait la créer, on sait y mettre de l'intelligence, mais on ne sait pas très bien ce qu'on peut en faire. Et trois, et c'est peut-être le plus important, c'est qu'il faut y donner du sens. Un médecin qui sent que la donnée aide son quotidien, facilite sa vie administrative et lui permet de donner plus de qualité aux patients, il va utiliser la technologie. Ouais. Le patient épileptique qui, chez lui, voit que le fait de bien encoder, pas avec un bic, mais de bien encoder, je vais le faire comme ça, son dossier, l'aide à guérir, fait en sorte qu'il est en meilleure santé, il va le faire. Quand je sais que je donne mes données patients et que ça peut aider la recherche, que ça peut sauver mon enfant, que ça peut sauver mon père, ma mère, on va le faire. Donc il faut créer ce climat de confiance et ce sens à la donnée. Et quand le fait d'avoir une plus grande digitalisation va améliorer les soins, va permettre d'optimaliser les trajets de patients, va permettre aussi peut-être de recréer une source de financement pour les soins de santé, alors on ira beaucoup plus vite. Mais ce cadre, cette réglementation, ces éléments de financement, aujourd'hui, on n'y est pas encore. En fait, la technologie va plus vite que le cadre, la réglementation et les mécanismes de financement. Et c'est ce gap-là, me semble-t-il, qu'on doit véritablement, effacer. C'est ce gap-là qu'on doit aujourd'hui mettre dehors pour que tous les praticiens, du patient au médecin le plus spécialisé, voient que la donnée, la technologie, ça l'aide. Ça permet d'être meilleur, ça permet d'avoir des soins de qualité à un prix beaucoup plus attractif. Et à ce moment-là, ça permettra, me semble-t-il, d'aller beaucoup plus vite. Ja, ja. Mevrouw Kloet, weet u of er een batterij aan juristen klaarstaat bij de overheid om die GDPR-gewijs en alle andere wettelijke kaders die nog nodig zijn om de technologie die klaarstaat om uit de startblokken te schieten te implementeren? Wel, ik vrees ervoor, maar ik denk niet alleen dat we de juristen van de overheid gaan nodig hebben. We gaan ook een goed beheersmodel moeten maken met de burgers, met de patiënten. En dat is een discussie die wij op dit moment toch heel hard voeren, ook met patiëntenorganisaties. Waar gaan we die gegevens gaan stockeren? Voor wat gaan we die gebruiken? Wat mag voor commerciële doelstellingen? Wat kan voor wetenschappelijke doelstellingen? En eigenlijk GDPR-gewijs kan je gegevens gaan gebruiken voor wetenschappelijk onderzoek bijvoorbeeld. Maar wat wij zien in onze samenleving, en dat zien we ook op vandaag met een crisis die gaande is, dat van het moment dat het gaat ook over gezondheidszorggegevens, dat er heel zware discussies beginnen over het eigenaarschap daarvan en hoe gaan we die gebruiken. En dat in ons land, vind ik toch, daar nog op een redelijk conservatieve manier in de samenleving over gedacht wordt. En dat is een maatschappelijk debat, vind ik, dat we toch echt wel moeten lanceren. Want ik denk dat we heel veel kunnen leren, enerzijds voor therapieën, maar ook rond preventie, ook rond gedrag van mensen zonder ze daar te gaan op afstraffen. En dat is toch wel heel dat gamma ook aan health literacy, wat dat wij noemen. Dat is iets wat er eigenlijk voor het rapen ligt, is misschien veel gezegd, maar toch een thema dat we moeten proberen van veel hoger op onze maatschappelijke agenda te krijgen. En ik zie dat we dat met mondjesmaat doen, maar toch, in tegenstelling tot in Frankrijk bijvoorbeeld, waar men een nationaal instituut heeft opgericht voor gegevensdeling, dat we dat hier doen, maar dat het toch wel wat, om het op zijn Brussels te zeggen, wat bric-à-brac gaat. En dat we daar toch wel wat moed gaan nodig hebben. Alexander, ik zag u teken doen. Ja, ik
ben ontzettend blij met de discussie die zich ontwikkelt. En ik zie vanuit het standpunt van waar ik het privilege heb om in te zetten, is een aantal zaken die apart gepresenteerd zijn tot nu toe, maar die eigenlijk samenhangen. We zien daar telemonitoring, we zien artificiële intelligentie. Dat is eigenlijk een verandering van hoe we zorg gaan leveren tot aan die patiënt. En ook losstaand van waar dat die geleverd wordt en op welke manier dat die geleverd wordt. En dat heeft een legio aan voordelen die eigenlijk ook opnieuw te koppelen zijn. Enerzijds zien we de koppeling van er gaat terug meer tijd van die zorgverlener naar die patiënt. In het verleden is er heel veel tijd gegaan van die patiënt van die zorgverlener weg te halen van die patiënt en naar een scherm te gaan oriënteren. Daarin moeten we die omgekeerde beweging terug gaan maken. En mensen die gekozen hebben voor de zorg, waaronder ik nog in een verleden, die keuze maak je omdat je niet achter een scherm per se wilt gaan zitten. Je wilt die mensen gaan helpen. Je gaat, misschien een naïef idealisme, maak je die keuze om mensen te gaan helpen. Dus met technologie kunnen we die tijd opnieuw gaan vrijmaken. We nemen bijvoorbeeld een consultatie van een huisarts, die duurt een 15-tal minuten. De tijd die daarin gespendeerd wordt achter het scherm, daar is eigenlijk te veel tijd die achter dat scherm gespendeerd wordt. Als we die terug kunnen gaan geven aan die patiënt, dan hebben we een winsituatie voor de patiënt en anderzijds ook voor die zorgverlener. Dat is één voordeel. Anderzijds ook het voordeel van de technologie, en dan kijk ik ook richting dokter Briganti, is het voordeel dat we de organisatie van die zorg ook efficiënter kunnen gaan inschatten. Dus daar heb je twee prachtige voorbeelden zitten, zowel klinisch als organisatorisch. Als je op basis van data heel goed weet wat in jouw stok zit, je kan dat heel efficiënt gaan inschatten, of hoe je de mensen gaat gaan inschatten, waar de noden liggen van de opleidingen. We hebben het daar net ook al voor gehad. Dan heb je daar opnieuw ook een heel mooi voordeel. Maar dan kom je uit, op mijn rechterzijde hier, de financiering daar dan ook van. En daar ligt vaak een struikelblok waar we gepast aan moeten over nadenken. Want laten we die voordelen liggen en doen we voort zoals vandaag. Ik denk dat dat een legitiem vraagteken is, dat we daar kunnen naar voren schuiven. En dan inderdaad het blokje data. Hoe gaan we daarmee om? Van wie is die data? Hoe gaan we die gaan verdelen? Die lijnen die we willen doorbreken, dat zijn uitdagingen die wij bij ons bij de industrie ook zien. Hè. Die krabben zich in het haar van, goed, ik situeer mij tussen de eerste en de tweede lijn. En dan kijk ik ook een beetje naar jou bijvoorbeeld, van bij Byteflies ook. En ook opnieuw naar meneer Wattele. Hoe ga je daarmee om? Daar zijn ook verzuchtingen in. Dus we moeten daar heel goed gaan over nadenken, over hoe dat we daarmee gaan omgaan en hoe dat we die puzzelstukjes allemaal samen gaan leggen. Ja. Meneer Verdonk, zou u naar een Frans model bijvoorbeeld willen? Het is een welk onderwerp, hè? Maar goed, specifiek op we dit moeten onderwerp erkennen, natuurlijk. in tegenstelling wat we dikwijls verwachten, onze zuiderlingen, zowel in Catalonië, in Barcelona als in Frankrijk, nemen wel meer initiatieven ter zake. En dat komt natuurlijk in Frankrijk onder andere door de geografische grootte en de afstanden. In Catalonië van eenheid van bestuur enzovoort. Dus daar zijn verschillende argumenten waarom de ene regio sneller vooruit gaat dan de andere. En zo komen we tot de essentie voor mij, het debat bij de laatste 3 interventies. Dat is, wat moet nieuw zijn in de zorg? Tot nu toe is het de gewoonte dat de industrie gaat praten met de overheid over terugbetaling, RISIF of het federale agentschap om nieuwe producten op de markt te krijgen, noem maar op. De artsen gaan praten met de overheid over honoraria, verloning enzovoort. De ziekenhuizen gaan apart gaan onderhandelen. Dus dat zijn allemaal bidirectionele relaties, noemen wij dat. Dit zou moeten stoppen. Je zou nu echt die driehoek moeten maken met de overheid, met de industrie en de zorgverstrekkers. En die moeten samen die hindernissen oplossen die er nu gesteld zijn. Want technologie, voor mij, u weet dat ik een ingenieursachtergrond heb, dat lossen we op. En dat is klaar en dat komt er. Dat zijn details. Maar eer dat je de verantwoordelijkheid en de accountability van een zorgverstrekker gaat toelaten aan een monitor van op afstand, want je weet niet dat je data wel veilig bij u komt en de juiste data, of AI, dat uw beslissing gaan toevertrouwen aan een algoritme, ja, daar nog een beetje water naar de zee stromen. En die hindernissen, en voor één keer zeg ik niet alleen dat het over financiën gaat, die hindernissen kunnen alleen maar samen oplossen. Ja. Niet in bidirectioneel overleg, dus ik pleit voor geïntegreerd overleg. En dat is veel moeilijker.
Maar de enige manier, denk ik, om van die zorgverstrekker gerichte zorg naar echt patiëntgericht, en nu zitten we in het midden, hè. Zeker met COVID, het is chaos en iedereen heeft gelijk en we zitten tussen schip en wal. Maar om daar te geraken hebben we die driehoek nodig van die 3 grote stakeholders. Hoe valt dat te organiseren, mevrouw Kloet? Ja, ik volg professor Verdonk. Ik denk dat we nog 1 groep aan toe moeten voegen en dat zijn de burgers. Voilà. Voilà. Dat is het zwaartepunt van een driehoek. Ik denk dat valt te organiseren, maar dat vraagt wel denk ik, een kader ook vanuit de overheid. Wij kunnen dat niet allemaal samen met de industrie zelf doen. Maar ik denk dat de overheid een aantal criteria moet vastleggen van de dingen die we gaan doen, die dan ook gefinancierd worden, zodanig dat we echt die systemen met elkaar kunnen laten communiceren. Er zijn ook vandaag een aantal systemen, maar wat stellen we vast? Dat de kwaliteit van de data die daarin zit vaak niet goed is of onbruikbaar is. En dat is volgens mij omdat we onvoldoende afspraken hebben kunnen maken met die driehoek van professor Verdonk, waar dat de overheid ook die nodige juridische kaders, waar u het daarnet ook over had, kan schetsen, die nodige financiering, maar waar dat wij dan ook wel weten van ja, binnen dat speelveld kunnen wij samen met de industrie werken, samen met de patiënten werken, met de farma, met de zorgverstrekkers enzovoort. En dat ontbreekt een beetje en is ook wel typisch Belgisch, vind ik, dat we kleine kamertjes gaan bouwen. Dan stellen we vast ja, dat die deuren daar allemaal dicht van zijn en dan gaan we loopjes maken naar elkaar toe die eigenlijk ja, toch niet dat geïntegreerd model voor ogen hebben. Ja, en puur praktisch, hè, als het nu al zo moeilijk is, die driehoek en de burger in het midden, ook tegengestelde belangen, veronderstel ik. Ja, hoe lossen we dat op? Met afgevaardigden? Of, Ja, ik denk Valt zelf op te dat we lossen, samen mevrouw? met de overheid... Er was ooit een e-health roadmap. Dat heeft voor een stuk ook heel goed gewerkt. Dat waren de eerste stapjes die we zetten. We hebben misschien een beetje leren kruipen nu. Ik denk dat als we die afspraken kunnen maken, en ik weet dat de overheid daar ook opnieuw aan werkt, aan zo'n e-health plan, dat we de volgende stappen kunnen zetten. We hebben daar, en dat we elkaar daar wel in zullen kunnen vinden, denk ik, als we elkaar de kans krijgen om elkaar daar ook in vast te houden. En ook als er helaas voldoende financiering is. Peut-être monsieur pour Mattei. réagir, je pense que dans le fameux triangle que Pascal vient d'évoquer, avec évidemment le patient au milieu, dans un cadre réglementaire, il ne faut pas oublier qu'il y a le cadre réglementaire, donc chacun dans son rôle. C'est jamais l'industrie qui va déterminer les standards d'interconnexion. On peut en développer, on peut être innovant, on peut amener des solutions, mais ce n'est pas son rôle. C'est véritablement, je pense, le rôle à un moment de l'autorité de dire voilà ce qu'on veut comme objectif. Voilà comment nous définissons une qualité de soins aux patients. Comment est-ce qu'on veut faire en sorte que demain, par exemple, on arrête de se dire qu'on a intérêt à soigner. Ça ne correspond pas nécessairement à une bonne santé. Une bonne santé de la population, c'est une population qui ne doit pas aller à l'hôpital, qui ne doit pas aller vers le prestataire de soins. Donc on doit commencer plus tôt. On doit véritablement se dire qu'une population en bonne santé, ça c'est notre intérêt, c'est vers là qu'on veut aller. Et le soin de santé, le meilleur marché, c'est lorsqu'il n'y a pas d'intervention médicale. Ça, c'est ce qui coûte le moins cher à la société. Et donc, il faut véritablement, je pense, que l'autorité redonne le cadre, dit ce vers quoi elle veut tendre, et véritablement donne le cadre réglementaire dans lequel on travaille. Et là, l'industrie, c'est à elle de s'adapter. Mais il faut l'écouter. Il faut que l'industrie, enfin, on le voit souvent, même au sein d'Agoria, c'est aujourd'hui, technologiquement, on peut faire plein de choses. Mais si l'autorité ne dit pas le standard d'interconnexion, ça doit être celui-là, et vous devez tous vous conformer à celui-là, l'industrie, elle va aller dans tous les sens. Et puis on va se plaindre après qu'il n'y a pas d'interaction. Forcément, parce qu'on a laissé aller l'initiative peut-être un peu trop dans toutes les directions. Donc vraiment, ce véritable triangle, et je pense qu'il est vraiment essentiel, la concertation, ça a quand même fait une de nos forces en Belgique. C'est vrai qu'on parle beaucoup, mais il faut autant se parler, parce qu'à un moment, voilà, je pense que c'est quand même mieux que tout le monde soit mis autour de la table, mais chacun dans son rôle. Les prestataires de soins, leur force, c'est de soigner. Ce n'est pas de faire un cadre réglementaire, ce n'est pas de développer des produits industriels. L'industrie, son fort, c'est d'innover, c'est de venir avec des solutions. Mais ce n'est pas elle qui sait faire une loi et ce n'est pas elle qui est un prestataire de soins. Ce n'est pas elle qui, le matin, voit le patient qui est malade et qu'il faut le soigner. Et l'État, il est dans son rôle, c'est de mettre le cadre, mais de faire en sorte que ce cadre intègre l'ensemble des acteurs et nous permette d'avancer et créer cette relation de confiance. Je crois que c'est vraiment ce cadre dont on a besoin avec ce triangle et ce patient au centre. Ja, dat is een heel duidelijke boodschap. Ik hoor ook een pleidooi voor meer preventieve gezondheidszorg dan curatief, of ook constante zorg eigenlijk. Dat is iets wat Biteflies kan
klopt. Faciliteren. Ja, Waar ziet u de obstakels daar nog in? Oh, Los van het legale dan? Ja, daar zijn ook een deel obstakels. Misschien wil ik ook eventjes inpikken op wat hier ook gezegd werd. Ik denk ook dat er is sowieso nodig aan een kader. En ik denk, en we moeten kijken naar de preventieve zorg, maar ik denk dat er eigenlijk we moeten naar elkaar toe groeien. Ik denk dat er moet heel hard gedebatteerd worden over hoe gaan we in de toekomst onze zorgtegoed organiseren. En daar zijn de mensen hier rond de tafel zeker de juiste mensen en daar de overheid nog eens bij. En we komen sowieso tot oplossingen. Ik denk daarnaast is er ook wel nodig om vandaag al stappen te zetten. Er zijn deze low-hanging fruit, laaghangend fruit applicaties, laten we zeggen, waar dat we vandaag al een verschil kunnen maken en waar dat we eigenlijk al vandaag kunnen laten zien hoe het zou kunnen werken. Ik denk COVID is daar een mooie opportuniteit ook geweest. We hebben daar, de regering heeft dat ook mogelijk gemaakt. Verschillende ziekenhuizen, het ziekenhuis van Marie Madeleine onder andere, maar ook andere, hebben daar ingetekend op telemonitoring voor de coronapatiënt. En door dat te doen hebben we niet alleen acuut problemen kunnen oplossen van de problematiek van vandaag, maar creëren we ook wel een soort leerschool om te leren hoe kunnen we deze zaken gaan doen. Dus ik denk dat er langs de ene kant top-down gekeken moet worden vanuit de overheid, vanuit Agoria, standaardisatie moet komen en al die zaken zijn nodig. Maar ik denk langs de andere kant bottom-up een paar use cases lanceren, low-hanging fruit, applicaties waarbij dat de patiënt, het medico-legale aspect niet te zwaar ligt. Bijvoorbeeld gaat geen patiënt die heel acuut in het ziekenhuis moet liggen naar huis sturen, dat is niet de eerste die je naar huis stuurt. Pak ergens een patiënt een epilepsiepatiënt bijvoorbeeld, die vandaag stuurt je die naar huis met pen en papier, stuurt je naar huis met technologie. Eigenlijk kan er niet zoveel gebeuren. En door dat te doen kunnen we heel veel gaan leren. Ik denk zowel preventief, de mensen die nog ziek gaan worden, want we gaan allemaal wel eens ziek worden, opvolgen. Maar ook heel mensen die vandaag al ziektes hebben, daar kunnen we zeker al een verschil betekenen. Ja. Ik ga even naar Agoria. Kan Agoria helpen om dat laaghangend fruit te plukken voor de sector? Ik denk dat dat een van onze opdrachten ook is. Hè. We hebben een heel mooie opportuniteit nu. Het gaat hier over die preventie onder andere. Om te zorgen dat mensen niet meer ziek worden. We leven in een datamaatschappij nu. We genereren ontzettend veel data voor de meest inutiele zaken die we ons kunnen bedenken. En we kunnen die data ook gaan inzetten, of de data creëren, waar die er wel iets kan toe doen. En als we die data op een correcte manier gaan gebruiken enzovoort, we hebben de discussie zo pas gehad, en laat ons veronderstellen dat we aan die voorwaarden voldoen. En dan kunnen we wel met die data ervoor gaan zorgen dat we een meer preventief luik kunnen gaan doen. Dan kunnen we een shift, en we zien dat nu al bij de oplossingen die onze bedrijven hebben, zien we een shift komen van het curatieve, het geneeskundige, naar het preventieve. Net omdat die data zich aanbiedt en die grote verbanden die we anders niet zien of die we nog niet konden berekenen, zich nu gaan aandienen. Natuurlijk. Grote verbanden wil zeggen grote datapakketten, correcte data, kwalitatieve data, ga zo maar verder. En dus daar komen we wel ook op de discussie die we zo pas ook gehad hebben met meneer Wathelet, de uitwisselbaarheid van die data. Als wij van verschillende fabrikanten die op elkaar aansluiten, die met elkaar concurreren, die met elkaar gelijk welke relatie hebben, en als we die data samenbrengen rondom die patiënt, laat ons zeggen, de wolk die rond de piramide van professor Verdonk hangt, dan kunnen we wel daarmee aan de slag. Maar dat is wel een noodzakelijke stap. We leven in een ontzettend klein land met ziekenhuizen heel dicht bij ons, wat ik vind dat het heel prettig is, begrijp me niet verkeerd. Maar die datasets zijn al klein. We leven dan in een klein land die opgesplitst is. In de VS kijken ze en dan zeggen ze van een ganse staat dat de data niet voldoende is. Dus laat ons dat samenbrengen. Ik pleit niet voor een opeenstapeling van die data, maar weten waar de data zit en dat we die kunnen gebruiken met elkaar. Dan zetten we stappen vooruit in het preventieluik en in die transformatie van de zorg. Ja, ik ga even naar professor Verdonk. Ja, ik wil aanvullen. Ik wil Alexander zeer nederig deze middag voor Agoria. Want een van de belangrijke dingen en bijdragen die Agoria recent gedaan is begonnen met een datacharter. Om uit te schrijven voor de industrie waar moet je mensen respecteren van standaarden, van interoperabiliteit, van beveiliging, fair data en dan ook de verwijzing naar opleiding dat je gebruiker
en zorgverstrekker gaat opleiden. Allee, als iedereen dat onderschrijft en dat als een code gebruikt om iets op de markt te brengen, dat zijn geweldige stappen. Hè? Dus ik vind dat je dat moet benadrukken, dat jullie daar initiatief in genomen hebben om een aanzet van een datacharter. Ik weet ook dat dat niet van een leien dak gelopen is, maar dat is dan van binnen het industriële benadering. Dan moeten die zorgactoren erbij kleven en de overheid dat kader. Maar het is wel zo dat je die bouwstenen moet maken om dan AI of die telemonitoring perfect legaal mogelijk te maken. Het doet mij ontzettend veel plezier dat u dat aanhaalt. Ik heb het van de morgen inderdaad ook gezegd. Maar het is op die manier dat we wel die zaken proberen te doen vanuit de industrie. En het is inderdaad in die wolk en met zo'n afspraken te maken. Onderling kunnen we wel echt vooruit gaan. En daar zie ik inderdaad onze rol wel weggelegd. En aanvullend bij COVID at Home, wat we daar geleerd hebben. Dus het eerste dat we hebben moeten corrigeren is helpdeskers van IT bijzetten. Dus er inderdaad, wat u mee gestart bent, dat is verschrikkelijk laag. De gemiddelde kennis, en zeker gemiddelde patiënt in een ziekenhuis is 78. Hè. Los van materniteit en pediatrie. Maar je moet wel denken dat dit een gemiddelde leeftijd is. Dus er moest onmiddellijk bijgestuurd worden. Dan zijn we onmiddellijk gecorrigeerd dat men niet hun eigen smartphones mocht gebruiken, maar dat men gewoon kant-en-klaar geprogrammeerde dingen kreeg. Dan het zich authentificatie op een correcte manier, de It's Me's en al de andere, dat is voor velen was dat nog was Chinees. Noem maar op, dus dat was één grote les, dus die opleiding van de burger. Maar anderzijds ook dat uw zorgteam, artsen, verpleegkundigen, 24/7 gestructureerd beschikbaar zijn. Hè? En niet van 9 to 5, maar 5 to 9 ook. Hè? Dus ook dat is wel een beetje een shift die we al zagen van oei, dat ga je nu echt permanent en continu worden. Hè? Dus dat waren voor mij twee grote lessen, bovenop een aantal zaken die er al gezegd zijn, die we echt niet doordacht hadden. Dat was nu even een proef natuurlijk, Ja, hè, met COVID. case. Maar als ik dit hier allemaal hoor, dan is dat hetzelfde obstakel dan toch, als gezien die hoge leeftijd van patiënten, om dat dan te implementeren? Of ziet u dat anders? Ja, nee, dat is al een geweldig stukje transitie, hè, want dat houdt niet van 1, 2, 3. Terwijl de jonge generatie natuurlijk zo al start, moet je die anderen die transitie ook verzorgen. En dat is eigenlijk waar de zwaarte komt voor de zorgactoren, in het bijzonder dan als ik nu spreek voor de ziekenhuizen. Het is niet of-of, hè. Het is het fysieke ziekenhuis met al zijn actoren en interacties met de patiënt. En daarnaast het opstarten van wat wij noemen het virtuele ziekenhuis met technologie en ook 24/7 die opvolging. En het komt er dus bij. En geleidelijk aan zal er altijd maar meer naar dat virtuele gaan. Gelukkig hopelijk niet alles, hè. Dus vooral duidelijkheid. Maar er zal wel meer. Kijk naar uw bankwereld, hoeveel dat je vroeger naar de bank gaat en hoe dat je nu soms nog eens gaat. Dus ook dat zal evolutief zijn, maar dat betekent voor die zorg en. En dat is wel... daar ben ik zeer bezorgd over dat dit zeer belastend zal zijn. Ja, ik hoor u zeggen 24/7 beschikbaarheid van dokters. Ik denk dat die ook al redelijk en paramedici, dat die al heel overbelast zijn en heel veel uren nu draaien. Ik hoorde ook een oproep voor meer zorgpersoneel. Dan hoor ik toch een paar obstakels pour les médecins. Ce sont des obstacles, non? Parce qu'ils ont déjà des heures très lourd, non? Je crois justement que ce qui vient d'être proposé par le professeur Redon est très intéressant pour une simple et bonne raison. C'est qu'aujourd'hui, comme ça a déjà été dit, le passage à l'hôpital ou chez le médecin ne constitue qu'un point temporel parmi des milliers de la vie d'une personne. Et le shift d'une médecine du malade à une médecine prédictive, une médecine en continuum, a l'avantage que si on commence à collecter les données depuis le plus jeune âge, et on sait aujourd'hui qu'en période pédiatrique, on doit de toute façon monitorer l'enfant, et donc on commence dès l'individu, dès le plus jeune âge, à collecter des points temporels et des données. Nous pouvons aujourd'hui, à l'aide des technologies comme des modèles statistiques et des modèles d'IA, pouvoir développer des modèles personnalisés et de précision pour chaque individu qui puissent permettre non seulement de réduire les visites à l'hôpital en prévenant des épisodes adverses, mais aussi pouvoir permettre au personnel médical d'être alerté au bon moment
quand il faut aider le patient. Et donc ça, c'est quelque chose qui peut être atteint avec la technologie. Il faut cependant éviter l'excès de notifications, ce qui peut survenir avec ce genre de raisonnement, et donc bien adapter les modèles de façon précise pour l'individu. Ja, mevrouw Kloet, u wou iets aanvullen? Ja, ik denk dat we ook vooral het uitgangspunt niet uit het oog moeten verliezen. Hè. Waarom doen we dit? Omdat sommige mensen zich ook de kwaliteit van leven voor hun veel groter is als zij thuis kunnen zijn bij hun mantelzorgers of in natuurlijke omgeving en zich daar gelukkiger voelen vaak, als ze zijn vaak al ziek, zich gelukkiger voelen als ze dat kunnen doen. En ik denk, professor Verdonk zegt ook, die twee systemen bestaan nu naast elkaar. Dat is nu heel belastend. Dat is natuurlijk omdat we daar ook in een soort experimentele fase zitten, omdat we dat nog niet geleerd hebben hoe dat we daarmee moeten omgaan. Dus zowel die 24/7 zorg als die zorg thuis onder telemonitoring die je nodig hebt. Dat zal ook een bijzondere samenwerking vragen met de thuisverpleegkundige en met de huisarts, denk ik. En ja, al die dingen maken dat we daar nu nog een beetje, moet ik het zeggen, in een evolutief proces zitten. Maar ik denk wel dat de mensen van de toekomst dat veel meer gaan verwachten. Als je ziet, alle jongeren, iedereen is digitaal geletterd, toch ongeveer, denk ik. Ik denk dat we dat ook moeten in opleidingen binnenbrengen. Niet alleen in de opleidingen van zorgverstrekkers, maar tout court ook in secundaire opleidingen, om mensen daarmee te leren omgaan, om veel meer te weten van hoe kan ik zelf sturen op mijn gezondheid, op mijn gezondheidszorgproces. Hoe kan ik met bepaalde zaken die ik monitor daar ook wel een aantal zaken in doen ontwikkelen. Door ook, en in die zin geef je de mensen ook veel meer regie en sta je daar als zorgverstrekker als een soort skilled companion die dan moet samenwerkt met de industrie, maar ook met de patiënt of met de burger. En ik denk dat iets is waar we naartoe moeten gaan en waar we moeten zien dat we toch wel heel progressief over beginnen denken. En dat denk ik wel dat nodig is, ook in samenwerking met de industrie. Ja. Ik ga even het woord geven aan Gloria. Nee, inderdaad. Hè. Die digitale geletterdheid bij de burger kunnen we al relatief hoog aanschouwen in België. Dat is mooi meegenomen in België. Maar ook van die zorgprofessional. Alleen zien we daar dat we verhoogde effort moeten doen. Hè. We werken daar ook samen, dokter Briganti, om dat te gaan verhogen. Hè. Zeker de beslissingsnemers. Dat gaat dan vooral over de artsen, diensthoofden, die moeten beslissen over dergelijke technologie. Ze moeten wel voldoende mee zijn om daar de correcte keuze te kunnen maken. Niet alle technologie is goed. Daar zitten ook minder goede oplossingen bij. Dus het kaf moet van het koren kunnen gescheiden worden door die beslissingsnemers, opdat die instrumenten, want dat is het, de juiste instrumenten worden gekozen voor het juiste probleem. Daar zijn tal van leuke voorbeelden om te geven. Je kan geen schroevendraaier gebruiken voor een plank hout te zagen. Dat gaat gewoon simpelweg niet. Anderzijds, aan de burgerkant, daar hebben we ook, ondanks dat we met een digitale geletterdheid zitten, moeten we daarover waken dat het geen verhoging van de drempel geeft aan de zorg. Mensen die minder goed digitaal geletterd zijn, waarbij dat het niet gaat om gelijk welke reden, die mogen niet uit de boot vallen. En met onze oplossingen die we daarvoor aanbieden, moeten we ons daar ook wel van bewust zijn. Hè, dat er ofwel een alternatief of een aanvulling, maar dat alle patiënten die de zorg nodig hebben, dat die ook op een adequate manier kunnen krijgen. Het is wel zo dat we met technologie een stuk kunnen gaan ontlasten, die patiënt inderdaad in zijn comfortabele omgeving kunnen gaan zetten. Dus daar zijn tal van mogelijkheden, maar wel realiteiten waar we rekening moeten mee houden. En dan denk ik dus voornamelijk, in conclusie, naar de opleiding dan, zeker de universitaire opleidingen dan, om daar die technologie een betere incorporatie te gaan geven, pragmatisch ook ingestoken naar de opleiding toe. En anderzijds om volledig en maximaal in te zetten op die digitale geletterdheid van die burger. En dan als intermediair, die zorgverlener die op dat ogenblik met die patiënt of burger in contact gaat, dat hij een goede inschatting kan maken. Wat is dat niveau en welke optie geef ik dan ook aan die patiënt of burger, afhankelijk van zijn staat. Ja, Bijpluis zou nog iets aanvullen? Ja, ik hoorde heel veel problemen die aangehaald werden van die stappen die we nog moeten zetten naar telemonitoring. Maar ik denk dat we eigenlijk ook al wel veel stappen gezet hebben. Ik wil misschien even voor de gelegenheid gebruik maken om ook wat bloemetjes te gooien. Toen wij met COVID bezig waren, hebben we toch redelijk veel ziekenhuizen bereikt. En bijvoorbeeld een van de dingen die heel belangrijk is data security. Dat werd al aangehaald. Je zit bezig met GDPR, je zit bezig met heel belangrijke informatie van een patiënt. En in ons vorige
onze rol voor COVID hadden wij vooral eigenlijk contacten met farmabedrijven en daar heb je een heel zwaar due diligence proces. Maar ik moet eigenlijk toegeven dat de ziekenhuizen met wie we gingen samenwerken soms strenger waren dan de processen voorheen. Dus daar werd al wel heel goed op gekeken. Dus heel veel van die zaken staan al op. Ik denk dat we heel goed het kaf van het koren moeten onderscheiden, maar ik denk ook wel dat de ziekenhuizen, de specialisten, daar eigenlijk ook wel al heel veel kennis van zaken hebben om de juiste stappen te zetten. Toch de juiste mensen als je de juiste mensen rond de tafel brengt. Dus... Maar aanvullend, en ik weet natuurlijk welke lijst van ziekenhuizen u mee ingeschakeld hebt natuurlijk een stukje van de kop op dat gebied kunnen bereiken. Want wat is er nodig in die ziekenhuizen, als we het even hebben over de ziekenhuizen, dat is natuurlijk dat al die actoren in zo'n ziekenhuis ook samen een governance hebben. En dus ik pleit voor een data governance board, waarbij er naast een ethisch comité dat kijkt wat je kan doen van studies en interventies in je ziekenhuis, dat je echt kijkt hoe ga je om met data, wat is het gedrag van elk een, welke studies doe je wel, welke doe je niet, u had er naar verwezen. En dat één geheel is, één cockpit wordt, letterlijk, waarin de governance rond data ook behandeld wordt. En dus in privéziekenhuizen is dan typisch het bestuur, de directie en de medische raad samen. En ook dat is een transitieproces om dat niet in silo's intramuros te doen, maar samen. En dus als je die oefening niet doormaakt, dan bots je op een muur wanneer die technologie binnenkomt om dat te gaan connecteren naar iemand die thuis dient opgevolgd te worden of extra gehospitaliseerd te worden. Dus er zijn die stappen absoluut nodig en het is maar door try and error. In de ideale wereld is dat mooi gestructureerd en rolde dat uit, top-down. Ja, dat is prachtig. U weet, of u weet dat niet misschien, maar ik ben een grote fan van het Singaporese gezondheidssysteem, omdat je daar de toekomst ziet. Maar het is geen democratie. Hè? Dus men heeft zich daar georganiseerd in netwerken. In elk netwerk is er een cockpit en men rolt wat hier gezegd is volledig uit. En men had ook een cockpit al voorzien voor de pandemie. Dus ik was daar in 19 en ik dacht, wat staat die in een cockpit hier te doen voor die pandemie? Ik ga zo geen zwakke opmerkingen meer maken. Hè? Dus dat proactieve is natuurlijk omdat dat leiderschap daar is. En bij ons is het een prachtige democratie ook een met andere overlegmodel. Ik denk dat dat nog altijd heel belangrijk is, toch? Zo'n overlegmodel. Zullen we er iets tussenin vinden? Zo'n beetje geleide democratie, dat zou ons toch vooruit helpen. Peut-être dire, c'est vrai que c'est une démocratie chez nous. Peut-être que dans le système singapourien aussi, ils partaient de rien. Donc ils ont tout créé. Nous, on a une superbe legacy qui est géniale. On a un système de soins de santé, il y a plein de choses à changer, mais qui globalement va bien. Ce qui est en même temps notre force, parce qu'on a un système qui est là, où des patients sont bien traités, où globalement les gens ont un accès assez positif. Mais en même temps, ça veut dire aussi que c'est lourd. C'est très lourd. Hein. Mme Kloetz a parlé tout à l'heure de conservatisme. Et oui, c'est vrai que changer quelque chose qui fonctionne pas mal, c'est plus difficile que de commencer de zéro ou de changer quelque chose qui va mal. Et donc, c'est chez nous comment est-ce qu'on arrive à faire cette évolution-révolution. Et ça, c'est extrêmement compliqué. Et on l'a vu pendant la période Covid. Les hôpitaux, ils ont pris des libertés qu'ils n'auraient jamais prises ou sinon. Voilà, et ils ont fait des trucs géniaux. L'élément de la télémédecine, le Covid a été un accélérateur génial. Ça fait 10 ans qu'on en parle, le Covid arrive, c'est fait en 3 mois. Donc, on a peut-être besoin un peu de cet élément aussi d'électrochoc. On a besoin un peu de ce sense of urgency qu'on n'a peut-être pas assez parce qu'on a aussi beaucoup à perdre. On a beaucoup à perdre parce que le système, globalement, n'est pas mauvais. Donc, c'est vraiment cet élément d'évolution, de révolution qui est important, d'où l'important de mettre les acteurs ensemble, d'où l'important d'intégrer véritablement le patient dans le process. Mais c'est vrai que reconnaissons qu'aujourd'hui, on a peut-être besoin un peu en Belgique d'un petit électrochoc, d'un petit sense of urgency, parce que les médecins n'ont jamais été aussi prêts à changer, les prestataires de soins n'ont jamais autant voulu changer, le patient n'a jamais autant voulu être acteur de son trajet de soins, la technologie n'a jamais été aussi disponible. Voilà, c'est peut-être le bon moment pour aller se dire, mais il faut falloir un peu oser. Et ça, c'est pas simple. Est-ce que c'est le momentum maintenant? Ja, maar een voorbeeld om dat te illustreren is cybersecurity. Hè? Want ik lig meer wakker van security dan van privacy. Privacy is heel belangrijk, maar technologie
Men weet dat wij hier samen zitten, hè, los dat we een uitzending hebben, maar men weet dat. Maar die cybersecurity, doordat er een 5-tal ziekenhuizen al in België recent problemen gehad hebben, zie ik in vele raden van bestuur nu de vraag gesteld worden, investeren wij voldoende in cybersecurity en wat hebben we? En je krijgt ook nu bij de artsen een bereidheid om een stukje mee te investeren daarin om die veiligheid te verhogen. Dus ja, je moet helaas een paar spijtige voorvallen gehad hebben in het land om dan plots een stukje acceleratie te va plus vite. krijgen. Voilà. Tant qu'il n'y a pas la cyberattaque, on n'en parle pas, on se dit on fera ça après. Dès qu'il y en a une, voilà, ça devient un thème. Il faut vraiment que ça devienne ce thème. Et il faut que ça puisse avancer parce que c'est à ce moment-là qu'on investit, qu'on trouve les moyens, qu'on trouve les idées et qu'on avance. Ja. Agoria heeft onlangs de Secure in the Castle event georganiseerd. Kunnen jullie daarin bijstaan? Ja, wij zien diezelfde trend. Ja. Het is namelijk zo dat wij hebben een collega van mij die zich bezighoudt over de bedrijfsgroepen heen met cybersecurity. Van daaruit kreeg ik de vraag van, zijn jullie daarmee bezig? En dan zien we van de andere kant bedrijven die plots komen vanuit die cybersecurity-wereld die zeggen, wij hebben oplossingen voor gezondheidszorg. En aan de andere kant horen we van de actoren van, ja, we beginnen daar wakker van te liggen. Dus ja, wij zien die evolutie ook wel komen. Daarom dat we dat nu ook naar richting volgend jaar toe ook wat meer aandacht gaan moeten geven. Inderdaad, het is zoals meneer Watley ook zei, 2 jaar geleden, dat was daar voor mij, dan lag dat niet op mijn wekelijkse agenda. Nu zie ik dat af en toe opduiken. En dat is goed. Ik denk dat daar een heel aantal bedrijven zijn met heel wat expertise in andere domeinen, ook hooggereguleerde domeinen. Ik denk dan aan justitie bijvoorbeeld. Die dat wel kunnen implementeren dan in de geneeskundewereld. En dat zal helaas nodig zijn door spijtige voorvallen en een voortschrijdend inzicht dat nodig zal zijn. Maar ook omdat we, met alles dat weer netjes aan het bespreken zijn, meer en meer afhankelijk zullen zijn van die data. En dat weten mensen met slechte bedoelingen helaas ook. Ja, ja. Ik zou eigenlijk willen afronden met te vragen naar jullie dromen voor de zorgsector of voor technologie in de zorgsector de komende jaren. Shoot. Ja, ik denk dat jullie wel kunnen inbeelden dat ik wel een verlanglijstje heb. Ik ga het proberen te synthetiseren. Enerzijds voor ongeacht de activiteiten van de bedrijven die wij tot onze leden mogen rekenen, is een kader waarin die innovatie gestimuleerd wordt, eerder dan afgestraft wordt, wel een heel belangrijke. Ik denk dat dat een heel belangrijk punt is. En dan spreek ik voornamelijk niet het oprichten van een bedrijf en het idee exploiteren, maar het levensvatbaar maken. Daar ligt vaak een probleem dat juist de toffe oplossingen helaas prematuur sterven. Anderzijds, en de skills die hebben we besproken, dus zowel van zorgverleners als burgers, om die heel sterk te gaan stimuleren, want dat gaat dat draagvlak gaan verhogen, die bruikbaarheid gaan gebruiken. Een toepassing die heel mooie dingen kan en je gebruikt er slechts een deel van, dan is dat zonde van de inspanning en de centen. Meer gaan inzetten op die preventie. We hebben daar een prachtige opportuniteit die zich aandient. We gaan die moeten pakken. En dan spreek ik breder dan enkel industrie, maar misschien ook met een beetje maatschappelijker geïnspireerd. Met de middelen die we nu hebben, als we meer naar preventie gaan, dan gaat dat een kostenefficiënter idee gewoon weg worden. En gaan we dat soort zaken of bruikbare middelen kunnen allokeren aan zaken die meer toekomstvisie hebben en dus kunnen gebruiken. Het gebruik van die internationale standaarden, die uitwisseling van die data enzovoort kunnen stimuleren. En tenslotte misschien is ook wel een beleid die een lange termijnsvisie uitdraagt. En ook in die visie dat daar voldoende overleg is tussen de verschillende beleidsniveaus. Dat die visie wordt uitgezet, dat er overleg is tussen de verschillende regio's en allerlei, de lasagne die België is, dat we daar een efficiënte communicatiestructuur met betrekking tot die visie hebben. Ok, dank u. Monsieur Matelet, en quelques mots, à quoi ressemblent les soins de demain dans votre monde de rêve? Oh, j'ai beaucoup de rêves, hein. Mais je dirais que pour moi, l'élément peut-être le plus important, ce serait de pouvoir se dire que la technologie a réussi à humaniser les soins. En fait, on oppose souvent la machine, l'intelligence artificielle et le côté humain. Je pense que c'est tout à fait l'inverse.
C'est-à-dire que grâce à l'intelligence artificielle, grâce à la technologie, la dimension humaine des soins, la discussion, la relation de confiance, l'échange, le côté humain doit retrouver sa place et sa force. La technologie fait des choses exceptionnelles. L'intelligence artificielle a une capacité technologique fantastique. On doit l'utiliser, mais on ne doit jamais oublier qu'avant tout, la médecine, les soins, c'est une histoire de femmes et d'hommes. Et il faut que la technologie, la data, soit au service véritablement de cette relation humaine et fondamentale. Et le jour où on se dira qu'en fait, grâce à l'intelligence artificielle, je peux plus passer du temps avec le patient, je peux avoir une fin de vie plus humaine, je peux avoir une relation plus forte avec mon prestataire de soins, ben là, je pense qu'on aura gagné. Ok, merci. Monsieur Briganti, votre rêve? Je m'aligne un petit peu sur les propos de M. Wathelet en matière, c'est-à-dire que nous devons aujourd'hui résoudre le problème de pourquoi les soins ont été déshumanisés. Souvent, on dit que la technologie, justement, déshumanise les soins, mais ce n'est pas le cas. Et effectivement, on peut avoir des technologies qui vont libérer du temps pour les tâches à haute valeur ajoutée pour le personnel soignant. Et ça, je crois que c'est un objectif qui doit être primordial dans l'esprit des décideurs politiques de ce pays et aussi au niveau européen. Un autre rêve que j'ai pour le système de soins de santé de demain, c'est un système de santé qui n'a pas peur d'innover. Et souvent, on a quelques freins, on ressent quelques freins pour l'innovation. Pour moi, le mot-clé pour résoudre ce frein, ce ressenti, est le mot écosystème. Nous savons aujourd'hui qu'en Belgique, nous avons un écosystème d'innovation qui est vibrant. Mais les hôpitaux ont parfois du mal à rentrer dans ce train par des craintes, par des peurs de choses. Donc l'investissement dans des topics comme la cybersécurité, des investissements de réflexion aussi dans les matières comme l'accès à la donnée, qui peut avoir accès à quel type de données à quel moment, peut aussi aider les hôpitaux à rentrer dans la discussion en matière d'innovation et surtout de technologie, surtout de data science, d'intelligence artificielle, pour pouvoir construire des mini-écosystèmes dans un plus gros écosystème qu'est les soins de santé en Belgique, pour pouvoir produire des solutions que tout le monde va nous envier. Ça, c'est pour moi le rêve. Merci, grand merci. Mevrouw Kloet? Ik hoop dat er snel een beetje rust kan komen in het zorgsysteem en dat wij het gevoel krijgen dat we de juiste zorg op de juiste plaats, op de juiste manier gaan kunnen geven. En ik denk dat dat een systeem is waar dat we hand in hand gaan ook met de industrie. Dat begint van bij de opleiding en waar we daardoor ook het vertrouwen van de burger kunnen winnen om bijvoorbeeld gegevens te delen, om daar ook gebruik van te maken enzovoort. En ik denk dat dat goed zou zijn en daarvoor is natuurlijk een meerjarenplan nodig dat we samen met de overheid moeten kunnen opstellen en samen met organisaties zoals Agoria. Oké, mooi. Hans? Veel is al gezegd. Hè. Ja. Ik ga beginnen met waar ik in het begin ook mee begon. Ik denk chronische zorg. Ik hoop voor een ziekenhuismodel waar dat de chronische patiënt beter opgevolgd wordt. Daar zijn nieuwe technologieën voor nodig. Daar is alles wat hiervan gezegd is daarvoor nodig. En die zaken gaan geïmplementeerd moeten worden. Ik denk, mijn droom is dat u hier binnenkort nog eens uitgenodigd worden, dat u ons terug met 6 rond de tafel roept en dat we alleen nog maar praten over alle voordelen die dit teweeg brengt, in plaats van alle blokkers die er vandaag nog zijn en die we uiteraard uit de weg moeten halen. Maar ik geloof er ook wel echt in dat we dat kunnen, als we de handen in elkaar steken. Oké, dankjewel. Ja, mijn droom is natuurlijk dat die tsunami aan technologie en opleiding naar een mondiger burger en patiënt, die nulde lijn, dat die meeduwt, dat die zorgactoren sneller naar waardegedreven zorg gaan, meer aandacht, echt patiëntgericht, voor de ervaring, betere resultaten, ook betere, aan een aanvaardbare kost voor de samenleving en dat we niet altijd moeten wachten op de financiële incentives om daar te komen. Ja. Dat we niet altijd over dat financiële bezig zijn, maar echt eerst over de visie en dan de roadmap en daaraan beginnen. En dan zal die samenwerking tussen die overheid, zorgactoren en industrie die weg wel gaan. Maar we moeten starten. Ja, oké. Dat is heel duidelijk. We moeten starten en wij moeten er spijtig genoeg mee ophouden met dit debat. Ik vond het persoonlijk super interessant. Dank je wel allemaal voor jullie bijdrage. Ik heb heel veel positieve, toekomstgerichte mogelijkheden en ook wel plannen gehoord. Veel engagementen. Er zijn nog een paar dingen voor nodig. Dat hebben we ook wel gehoord. Il faut une collaboration entre tous les niveaux. Financiering, des investissements aussi. Un cadre légal, een legaal kader, daar gaan we
we niet buiten kunnen, vrees ik. Education sur le niveau de technologie. Zonder deftige opleidingen gaan we dit niet kunnen implementeren, denk ik. En zonder uiteraard het allerbelangrijkste, de mensen die de zorg toedienen en de patiënten, die mogen we niet uit het oog verliezen natuurlijk. Ik wil jullie allemaal danken thuis om dit debat te volgen. Ook dank u aan de mensen die het debat meegemaakt en meegedaan hebben. En tot volgend jaar.